Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Brokobana, brokobaskita, brokobana, ta brokobana, ta brokobana, ta brokobana, ta brokobaskita, ta brokobana, ta brokobana, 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 ta brokobaskita, brokobana, Ja, Brananga Sajau de Baga Kulturu TV speciaal voor jou. En is op vast aan Gotak met Tori. Tori Deftaki, er gebeurt zoveel in de wereld. En zo lees je het aan Nepsa. Omas maar takasat vast aan de. En natuurlijk heb je mensen die praten. En als jij ook wat te melden hebt, nou, bel maar naar Kulturu TV. Zo hebben we hier een meneer Ernest Vaide. Ja, rustig. Rustig, ne? Ernest Vaide, hoe lang heb je daar Holland toch? Meer dan 50 jaar. 50 jaar in Zagreb. Ja. En wat doe je in Nederland, in Marokko? Ja, ik ben eigenlijk gepensioneerd, maar Marokko gewoon door, omdat ik heb een bepaalde doelstelling. Dus dan op zo'n manier. Maluku telek Olang Marokko, maar in Marokko vanaf Ayari is voor de Inwawiki. Voor de Inwawiki, je gaat door. Ja. Terwijl die pensioen, maar dan toch je nakete. Ja, omdat Luku asan desotaki. Tegenwoordig wel eens maar Marokko door na de pensioen is abi. Dus voor mij is het ook een bezigheid. Ja, ook toen een bezigheid, want ik heb een bezigheid, mijn hobby's aan samen doen. Maar daarom ik ook voor de Inwawiki, want dan de resterende tijd, dat ik me op afspraken of zo, of mijn gewoon pressie. Dat deed dat hij, dan me deed dat ik kan go regel met Tori, doen sani en dat weekend, dan maar een lang weekend, dan ik kan doen mijn eigen sani, want tegen ook fulltime, 5 ideeën, dat soms in en op. Voor regel is aan, dus dan moet ik vrij, dus op zo'n manier. Maar nou heb je ook je doen morgen toch? Nee, met doen meestal met doen man gaat wacht. Ja, man gaat wacht dat na. Dan dat die was als man stap dan. Man gaat wacht dat na. Te iedereen een bedrijf like Shell, BP, of een chemisch bedrijf. Dat mij op een soort bari walon bigi tank. Dat kotak wang of tumang ega ini kotak de mamus krima mang. En dan moest horen staan in de gaten. Ja, dan moest horen staan in de gaten. Dan een papieren afvergunning, zij moest abi alasani. Dus dan moest horen maar in de gaten takeren no ongelukken op sami op een walkie-talkie. Dan san ik dat ik kan bel gelijk. De man hebben hier zo. Dus we moesten horen maar in de gaten dat if one sanipsa is op zo'n manier. Dan bakarati if me no do dat hij, want piste mi bero ko dat nou prijs mi berei heeft keer de doen sani maar voorlopig met do een maand gaat wachten. Dan soms me de tapwang vacuumwagen dan naar een soort bigiwagi ze op een tank dat mij zoiets bijvoorbeeld olie of de mensen een bepaalde spul puur uit dat tank of uit een biggie bari, dat soort zaken dat die. Dus dat soort zaken dat die. Nou, de brandwacht, de mij wacht, knappe wacht die dat. Ja. Go last, dan maar een brandwacht knap steeds. Ja, klopt. Alles en go boom. If brandgevaar hè. Zo. Dan een man moest de man gaat wachten, want bepaalde roken in de macht dus zonder een man gaat wachten. Wie is brandgevaar nog daar? Maar soms explosiegevaar is er ook toe en dan de man mee denken voor zich, want in go zomaar in denken niet. En vanaf zo te spulde in de man, dat de man mee taman voor zich. Ja, om een zuurstof die naam. Ja. If brandgevaar nog daar, dan zijn dat ik kan bedwelmen. Ja toch. Dan pas de mij go, dan te de man go.
Dat je naar Padorosé. Je moorde maar in de gaten. Dat alles Look, aan next de never fout. Ja. Ja, maar belangrijk ook wat jij doet. Nou ja, van mij, ja, is oké, je hebt een bepaalde verantwoordelijkheid. Dat bedoel ik. Maar, tel ik nou alles aan ego boem, dus ik hoop het. Nooit meer kwam Ik hoop erg het te zo. staan. No. Dat Ik hoop het zo. je bij Abi reanimeerd staan from mijn next. Nooit meer. Nee, maar tegenwoordig, daarom, zou mij doen, tegenwoordig, voorziet tegen een bedrijf, tegen entera bedrijf, dus naar ingang. De meeste bedrijven, de man abwan im gona film, de man abwan film. In Luca film voorzien. In Luca film voorzien aan de veiligheidsregel voor de man. En dan door middel van een veiligheidsregel, de man hanteert dat volgens een procedure dat de mij wakker en dat een werkvergunning staat if er ook de gevaarlijk of je moest gebruiken bepaalde sani, soms luchtbeademing, soms. Dan moet je het ook gebruiken. De meigide en sani, die dingen worden toegediend. Dus, dus het is eigenlijk beveiligd. Dus, maar ja, er kan altijd wat gebeuren. Maar die veiligheidsregel, als je die toepast, like voor de man, je ziet op een film. Ja. Daarom ik deze film, dat je moest beantwoord vragen. Dan je een soort examen. Als je nou slaagt je examen, dan kom je 3 maanden. Dus if je zo'n examen, je kan ook op het terrein, dat je zo'n pas. Oh, dat die Lucas Sani. Ja. Oké, duidelijk. Mooi. Want het is heel belangrijk. Het gaat goed ook naar olie Sani sector Sani. Ja, chemisch Sani, olie, alles dat soort Sani. De methanol, chloor, dat die. Maar dan ervaring via je naar diaspora, je naar Holland man. Surinamers, kijk naar diaspora, dus if je tak jongen, mi dan pensioen, maar mi heb kennis het hem, mi kan ik goed deel. En if je al die bassen dan van je denkt aan dat ding. Nou ja, ik denk, ik denk dat ik wil die bassen aan, dat denk ik. Je moet nooit zeggen. Ja, maar kijk, Suriname is nog niet zo ver met die dingen die ze hier hebben en die veiligheidsregel en de sansadema abja de industrie. Als je tego in een vaperising achter Rotterdam in het achterland. Tego in het achterland. Dus je na zo chemische bedrijven dat je langs zo langs sani. Men sabe sma ego drap ego luko gewoon sma. Maar de massa er is op moment dus sma ero dat je in het achterland voor Rotterdam. Ja, bij bedrijven daar. En Suriname is nog lang niet zo ver. Luko de mij tak was aan voor in 2028 of 2030 de op olie naar zo naar sani. Maar die dingen moet je de mij loopt te hard van stapel, want wie zal maar explore olie? Hoeveel procent zal de man teken contract naar de man sang explora olie? Om 1% de mau kiesrevi en plus pe amoni ogo na suma amoni ogo if de burgers van Suriname op profijt daarvan, want op dit moment je hebt staatsolie, ja, je hebt de maatschappij zijn go-to, maar de bevolking schreef nee, profiteert daarvan. Dus het is de vraag. En plus, want derde punt ook toe, waar je vraagtekens bij moet zetten, is ook het feit dat tegenwoordig, if you look de Europese landen vooral, ja, de man stapt af, de man voor fossiele brandstoffen, de man gewoon naar de meeste alternatief. Dus ik vraag me af of er no Latina olisani, de man loopt hard van stapel, tak ja, olisani, maar de meeste alternatief, dus ik weet het niet, is een vraagteken voor zijn naam voor olisani, dus ik ben niet zo optimistisch wat dat betreft over Suriname. En Suriname op de mogelijkheid, ja, abi san Nederland, abi. Waar heb je in Suriname een gedeelte waar je chemische bedrijven hebt, waar je een hoop bedrijven hebt, waar je dat soort dingen kan. Dus ik denk het niet. En plus, ook toe, ik denk die betaling
Isabi, die betaling, dat geld wat ik hier verdien, dat ga ik in Suriname niet kunnen verdienen, want de man een paar man. En ik ga niet voor een armzalig loontje in Suriname gaan zitten. Nee, joh. Ze hebben wel mooi weer en dat soort dingen zijn, maar mijn kennis gaat niet. De man een paar voor mijn kennis. Ja, maar de wetman was er naartoe toch? De wetman, dan gaat een bedrijf, ja, zo. Dan gaan investeren, dus ze hebben mensen nodig. En de man dat hij moest paien, en dat is nou paien. Dan de biggie man zou, weet je, de man, het was hier al komen voor zich, dat. Hier al komen paien, dus allemaal in Dalat toen de tijd, hè. Dus maar ze hebben ook als hier al komen. Ja? Dus ik had ervan bijvoorbeeld van de biggie bedrijf, de biggie man zou ook erop, mono, Mickey. Dus je salaris had hij wel, maar mooi salaris mee, denk ik. Ja, maar tegen die tijd, Luko, tegen die tijd, ik weet niet hoe lang het nog duurt. Tegen die tijd, dan denk ik dat me rokomoro, dat me doen met Egisani. En ik wil ook een beetje gaan reizen, een beetje van de wereld zien. Dus ja, ik denk tegen die tijd, ik denk dat. Ja, zo meer rokono, maar meneer kan niet meer roko dit jaar voor de laatst, kan niet meer roko 3 jaar voor de laatst, ik weet niet. Maar ja, maar we los maar door een bepaalde leeftijd, want we zijn dan weet je, daar gaan we interneren, kom met elkaar in te even zo dat ik de pensioen in Suriname. Want hier ook om een jaar, ja, dus sowieso krijg je pensioen, toch? En dat, ja, maar ja, kijk, ik heb weinig pensioen opgebouwd. Ja, omdat we bij Roko voorheen naar verschillende prijzen en dan we bouwen pensioen op dat hè. Maar dan op een gegeven moment, die pensioen was een bepaald bedrag. Dus dat maand een keer nog. Je moet die pensioen kun je beter afkopen. Oh, zo. Dus toen moest ik pensioen afkopen. 2 of 3 keer moest ik pensioen afkopen en dan in de maand storten in die pensioenpot toen de tijd. Met Zapfuno. Maar ik heb toen die pensioen afgekocht en dan ik heb zware belasting, want dan extra inkomen. De Nederlandse maatschappij is zo, Theo kiest extra money, altijd demo belastingmoney zwaar. Dus dat geld is heel zwaar belast. Dus ik heb veel belasting moeten betalen. En dus mijn pensioen is niet zo van die aard. Dus wat dat betreft. Maar je hebt ook wel recht op... Met zo'n verlammen aan. Ja, je dus hebt ook recht op een AOW, toch? Vast aan niet? Ja, AOW ook, maar dat is een... als je getrouwd bent, dan krijg je niet dat nou aan Samiwang ook toe, dan vecht dat aan dat aan. Want als je trouwt, dan mij verminder je een AOW. Dus de man dwing je hem trouw. Ja, daar komt het zo, maar dat wil ik ook aanhalen bij de rechter als ik straks ga. Want ik vind dat je, als je trouw, ja. Je hebt dat ding opgebouwd, ja. Dus 2%. Van jou? Ja, 2% ieder jaar. Ja. Ja. En vanaf hoe lang je in Nederland bent? 15 jaar, vanaf 18 jaar, of na 15 jaar. 15 jaar. Ja, nou. Want als je ouder was, die kan gewoon ouder dan 15 dan krijg je minder, want 2%. Dan krijg je minder een procent, want normaal is 100% toch? Juist. Maar als je bijvoorbeeld, laten we zeggen, ik geef een simpel voorbeeld. Je bent een periode in Nederland gekomen, je hebt een bepaalde leeftijd, dus die ander was je in Suriname, laten we zeg maar. Dan kotak je bij 3 jaar langer naar Suriname. Dat je een verzeker in Nederland, wat dat betreft, want als dat nou een soort verzekering eigenlijk, ja, met Nederlands bodem. Ja, dan krijg je in plaats van 100%, dan krijg je 6% minder. Dus 6% minder voor het totaal bedrag, zei de manji. Dus dan op een gegeven moment, de man dacht, als je trouw, dan de man die een idee alleen staan, maar de man die alleen, hij is ook nog een vervoer van niet. Dat scheiden, dat vrouw ik zie. Ja, maar die vrouw woont hier niet. Kijk, dus dat zijn mijn punten. Die vrouw woont hier niet, dus midden Miwang. Ja. Dan de man zegt ja, maar omdat ik trouw, dan de man ook ja 100%, de man verminderen man. Dus ja, dat is dat ingewikkeld. Dat zijn allemaal dingen die... Nou, afkati moest Lucas als boom. Ja, maar dat betekent ook dat mijn daardoor heeft mee, met gewoon de man
minister Poteng afkati mus Senburg kan je dus minister Poteng de maf SVB. Dan moet go regulatori dat hij nog allemaal dat van wakker, want als hij nou eerlijk bouwen op. Je hebt recht op zo'n procent, maar omdat hij trouw, dat hij mij vermindert aan terwijl afrouw een hele budget. Dus als hij dat ik vind het een beetje onrecht. En zoals niet, het gaat niet alleen om mij. Nee. Het gaat ook om andere mensen die ook in hetzelfde schuitje zitten. Dus ik vind het oneerlijk, is een oneerlijk systeem. Dus mensen, maken jullie dit ook mee op Bondro? Schrijf in de comments wat jullie allemaal meemaken in zo'n situatie. Dat if je trouw bijvoorbeeld, jij bent getrouwd en maakt niet uit, je van vrouw liep je of hij liep in een dure seconde. Nee, volgens mij maakt het niet uit. Dus maken jullie ook zoiets mee? Zet wat jullie doen. Wat doen jullie hier aan? Laten we ook beonderen. Laten we de koppen bij elkaar steken. Misschien zijn er ook advocaten, juridische mensen die meekijken. Wat kan deze meneer in zo'n geval doen? Speedkong, want we hebben natuurlijk... dit moeten we gewoon winnen. Dat mogen we niet verliezen. Nou, ons Ramadan, we moeten winnen. En niet deze meneer alleen maakt het mee. Meerdere mensen. En wat hebben jullie gedaan of wat gaan jullie doen? En die kennis moeten we bij elkaar vergaren. Zodat ook aan Bondro collectief bezig zijn en hoe we niet. Dus schrijf in de commentaar. En als je ook in de studio wil komen, hier in de praktijk bij Culturo Studio. Nou, bent u van harte welkom. Want we zijn benieuwd naar mensen die hier in Nederland ook die wonen. Ook in hetzelfde schuitje zitten. Die ook in hetzelfde schuitje zitten. Wat doen jullie? En met Bondro, want we moeten niet verliezen. Ja? Oké. Suriname gaan we weer even. Hoe lang was je dan? Ik was in Suriname was ik 2010. 2010 was ik voor de laatste in Suriname. Ja, want daarvoor ben ik goed te lezen, maar 2000. Maar daarna ben ik gaan naar Mauritanië. Ik weet niet wanneer ik weer naar Suriname ga. Ja. Dat is een assutie toch? Ja, maar kijk, mijn vrouw woont in de Dominicaanse Republiek, dus meestal Temegwe. Ja, ik wou dat zeggen. Dan ben ik dat zeggen toch. Hoe is het daar? Nou ja. Hetzelfde als Suriname? Of? Dus in Foursani, de man dat laat me het zo zeggen, niet ten nadele van Suriname, maar in Foursani, de man dat hij een step ahead vergeleken met Suriname. Noem een voorbeeld. Een voorbeeld, zou zeggen, bijvoorbeeld een techniek, bijvoorbeeld bedrijven. We zijn dat die. De man, oké, het is ook een soort beetje een derde wereldland, maar toch, ze zijn veel verder dan Suriname, vind ik, in bepaalde opzichten samen betekent. Dus a techniek voor de man, na de bedrijf wat ze de man abi, de man dit op een hoog niveau, vind ik eigenlijk. Oké, dat kan. Sanang econo, je ziet dat de mij doet de best money econo, dat lololo. Dat is mijn liba Dominicaanse Republiek. 12 miljoen. Dominicaanse Republiek. 12 miljoen. Of morgen, want de Haitianen, dat het ook. Dus, ja, zie. Dus ik zou zeggen, met die Haitianen erbij, ik kom in de Dominicaanse Republiek. Oké, je hebt een hoop illegale, dat mij Sande Mangwe. Maar Haiti gaat het niet goed. Nee, dat is al lang geruimd uit zo. En meestal mensen zijn zo, als het ergens niet goed gaat. En vooral voor de man dichtbij. Dominicaanse Republiek. Ja, dus dat mij komen, dat is soms de mij de illegaal, maar de man moest op papieren eigenlijk. Want dan loopt de mij longasten naartoe. Ja. Maar het drapen, het is een stuk moeilijk, want als je naar Marokko, je naar papieren, dan je kiest papieren toch. Oké. Dus op zo'n manier. Dus je hebt een hoop illegale. Maar gewoon normaal is 11 à 12 miljoen mensen zo ongeveer in de Dominicaanse Republiek. Afvoeren, een eiland, nou een eiland. Ja, het is een eiland, maar het is heel groot. Heb je morgen dan? Nee, dat niet. Dat niet. 12 miljoen? Ja. Vooral als je go in Santo Domingo, Wang. En leven met 2 miljoen mensen. En als je go naar de tweede stad, Santiago. Maar dan ongeveer 1 miljoen mensen die wonen daar. Maar dan kan ik het een beetje begrijpen. If je time zijn een beetje verder dan Suriname. Want if 12 miljoen maar bij die basen aan, dat valt me doen. Ja, maar dat is het probleem. Look, mi vind niet, maar dat is naar mijn persoonlijke mening, hè. Mi vind niet dat die Suriname vergeleken. Suriname is een dorp.
Voor mij is Suriname nou een dorp. 600.000 mensen. Ja? Er zitten hier in Nederland kan misschien 500.000 mensen, Surinamers. Maar Suriname is voor mij een dorp. En daarom kan ik er niet helemaal bij stilstaan dat je hebt 600.000 mensen ongeveer, ja, dan een bepaalde groep nog profiteert voor Asani. Dat rijkdom. Ja, precies. En dan, maar omdat Suriname een probleem voor Suriname dit aquí, Loco, minusap voor Argerendis, want Argerendis komt pas, dus we moeten even kijken hoe dat zich gaat uitpakken. Isabi allemaal moest evolueren. Maar de man die vorige regeringen, die mannen hebben eigenlijk, ja, ik vind geen goede job gedaan. Want die mensen zijn niet echt beter van horen. Ik heb groepen van de mij roof Jari, de mij roof Disi, de mij roof dat. En ja, als je bij een soort roversbende, luku akel walesi, akel vergeet van akel nee jongen dat akel die de man bij onafhankelijk. Akel na een bril vergeet van akel dat eigenlijk aan de vertrouwenszaak is een roversbende. Maar de man ben niet maar kwalijk omdat dat man taxo, omdat nou weet man taxo. Maar akel bij een vooruitziende blik. Tot man, wie was het? Maar hij was een minister. Hier in Nederland. Ja, maar de man bij Guasana toen die de man bij Abba onafhankelijkheid toch naar Aaron, naar Sani, naar. Ik vergeet vaak kel nee jong, maar bij een bril, maar kel dat volgens mij kon dit jong. Maar bij de minister ook toe. Maar achteraf blijkt dat de Amabaletti, hij had een vooruitziende blik. Ja, en dan was dat Suriname nou een stad van doen? Nee, die niet. Want trouwens, pronk. Oh, pronk is dat? Ja, pronk. Pronk, dat is het. Maar dit. Maar beschrijf een boek over Suriname. Meneer Sabia. Onafhankelijkheid, maar met de bijna. Ja, maar dat bet ik waarover bende. Ja. Maar die man had een vooruitziende blik. Look hoe de man die man kwalijk. Maar die man had een vooruitziende blik, want nadat komt zat ook. De mij voer dappen. Ja, look hoe regering zijn bij de laatste 5 jaar. Ja? Hey, look soms aan de melkcentrale. Ja, dan ga Siralco. Dan LVV. Ja. Dus ja, het is. Het zit gewoon in, zoals de man, als aan de man, het zit gewoon in de genen, joh. De man vervoer, de man vervoerman. Want Grasalco, ik volg het door, toch voor Grasalco. Een bedrijf dan gaat go to Sani, voor kilo go to voer. Ja. Maar pot nep go to. Maar ja, dus de soort zand dat hij, ja, maar ze hebben hem afgesloten volgens mij, toch? De massa dat allemaal. Minus sabi. Want in Suriname zijn veel dingen onduidelijk. Maar sinds de regering die kon bepaalde stappen maken, want die scooters terug bij voeren, toch? Ja, want de scootkill, dat klopt. Ja, maar strot dat maar niet breed toe. Nee, maar dat met hij ook dus een nieuwe regering zijn kono. We moeten eigenlijk gaan evalueren op een gegeven moment van wat is er nou echt veranderd? Want wat is nou niet van, want de Mabetaki, jong de Mabosan Trafasi is dus niet op de oude voet verder. Dus if de man, ik kies bepaalde man, zodat de man aan Sanso, dat de man kan saptak eieren als aan no kan de zonder consequenties. Want if je voor een regering, dan vaak anderen komt vooruit. Anderen komt vooruit toch? Dus dat zijn allemaal goede dingen. Maar in bereken, nou de regering die kon en ze pakken die mensen op. Dus voor zijn regering die zie, dus kan voor stel je voor, zijn bepsa zou sabi? Dat klopt, want de ITK-regering voor de afgelopen 5 jaar. Dan je ziet dat vriendjespolitiek was aan binnen. Eigenlijk als aan binnen een fascistische regering. Het was eigenlijk een fascistische regering. Look hoe de man want tak den aan dat hij. Maar het was meer een fascistische regering. En dan ja, mensen je zet mensen op posities die geen knowledge hebben van wat ze gaan doen. En dan allemaal vriendjespolitiek en die dingen. Dus, en plus ook toe zijn bij de persvrijheid nog ben je ook toe.
persvrijheid nog bende. Dus ik heb sommige bedenkingen over een Hassan Affefiari. Dat hij is eigenlijk zijn... Want de man met drugs met gevaarlijk. Nog nooit zo met drugs, dus de afgelopen 5 jaar. Nog nooit zo met cocaïne. Moppen uit Sanagua door Zeekondre. Ja, Dat zijn de cijfers. Ja, klopt. Maar dat Lukuno, is lazy, hè? maar Lukuno, a feit dit aki, die bouwta bende, de man be ouwer over bouwta toch? Tak bouwta kiris maar dis dati. Maar, mi vind taki, Luko, bouwta ano enig maar san kiris maar, isabi toch? En mi vind taki, wij Surinamers moeten meer kritisch zijn op bepaalde dingen. Luko, die de Hollanders, om in Hollanders, kiris maar, om eens maar voor uno de man kiri. De man bij naar Indonesië. De man kiri hier dorp usani. Dus mi vind taki, de man raakt gefrustreerd. Ja? De man ego zoeken de oorzaak voor den sani of gelukkig a bodem voor den sani. De man showen san dat de mij grijpen aan, dat de mij san lever kritiek. Maar mi vind dat even wat lever kritiek, dan je moet go zoeken, je moet go moro diepe in tori. Dat tegen moro diepe in tori, dat je ziet dat amandis is zo, dan kun je kritiek leveren. Is dat toch? Maar de man levert kritiek, maar dus de man de objectief schrijft. If je levert kritiek, dan moet je objectief zijn. Als je niet objectief bent, dan vind ik dat je moet leveren kritiek, jongen. Isabi, je want duw asani go na one say no more. Terwijl a verhaal op to say. De man was aan taki, te wan pankuku, wist van pankuku dun, amap to say. Isabi, maar mensen zijn niet eerlijk, jongen. Maar daarvoor heb je toch volksvertegenwoordiger. Je hebt, bijvoorbeeld in Holland heb je Partij van de Arbeid, VVD, om dat dingen in balans te houden. Want als denk je A, trouwens denk je B, trouwens denk je C, dan heb je politieke partijen. Je hebt bijvoorbeeld in Suriname NDP, VHP, is dat toch? Ja. Dus als dat kan go one C, als dat moest de evenweg, oppositie moest lukken, dat de man zei doen. Dus we moeten elkaar, maar hoor, als dat spannend, want de man staat naar de regering, door naar oppositie toe. Je begrijpt dat met dat. Dus dan kan het een beetje één kant op gaan. Maar gelukkig, wel lukken. Simons, mevrouw Simons, president. Tot nu toe, als zo dat, nou, mee kom op. Maar hier in Nederland, je weet hoe het gaat toch? Tweede Kamer, en Lucas haar regering doen. Waar gaat het geld heen? Op die steen voor Santoki. Dat money bij Gwe, money ego zo. De man betak aan mij vrij. Money lassie, noem maar op. Maar waarom heeft het zo lang geduurd dat die Asanda bij man komt boven tafel, bij money ego? Dat bedoel ik. Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ja, Luko, Alexander takit ook dat. Kijk, die regering... En dan go one see, een controlemechanisme moest delen. Ja, maar kijk, als je mensen neerzet die allemaal op jou lijken, ja, de mij vormen een soort gang, dan wie je daarna sani dat een soort controleren maar je naar president. Tegen de man tak eieren no do want je schrijft de mee naar de man. Dus a controle no de. Want je gaat toe. Ja, precies. A controle no de. Dus ja. Maar hoe zie je het nu? Want nou ja, oppositie toch? Maar om een man door naar regering die voor oppositie. Minus precies om een man na. VHP de Ewan of vast aan de. Want toen VHP de natuurlijk in de oppositie en Sani Serefi ex-president Serefi en de na oppositie ook totaal. Ja, want je hebt die coalitie, want we om een mas nu naar Sani in de regering houden. Dus je gaat de man van je chat hoort die. Ja, maar de man. Dat is moeilijk. De man is oppositie eigenlijk. De man is door naar oppositie. Dat VHP. Ja, maar de man had eigenlijk Mifeni Teluku Alassane Boon, Teluku de afgelopen 5 jaar. De man heeft weinig recht van spreken, Mifeni. Nu. De man heeft weinig recht van spreken, want de man doet
wallo san bij kan go fout. Dus de man Ja. attack traga. Dat met eigenlijk toch, ze hebben eigenlijk een weinig recht van spreken. Dus het kan alleen maar beter nu. Ja. Oké, mooi. Dat is duidelijk. Mensen thuis, u kijkt mee en natuurlijk mag u comments leveren. Heeft u een mening, heeft u iets te melden? Want hoe ziet u het? Praat mee en dan volgende keer dan nemen we het weer mee in een talkshow, want we vinden het belangrijk dat Tori Muskakring, ziet u iets, meldt u iets, geef het door, zo kan tak aanbrengen. Goed, dus Suriname, dus op voorlopig, oké, je bereikt jongen. Ik denk niet. Nou ja, wat nou denk dat. Maar was er nou voor ook? Dat denk ik niet. Gezien mijn leeftijd. Ja. En ik was alleen if de maar wanneer tak de maar op Diaspora's mag van nodig. ja, precies. Dan moet deze regering, in de komende jaren. Look wat stemmen bij de lasser toe, hè? Want bij las ook te voorzien. Want dat hebben we nodig. Is Maar meneer las morgen. Ja. Maar je moet een goede, je moet een goede lasopleiding kunnen volgen. Je moet een goede las. Want om een jaar las. Ja, ik begin las na de 90er jaren, ik begin las. Want volgens mij is las ook, hè? Ja, maar het gaat niet zo snel hoor. En plus op een gegeven moment, als je hebt last van je kan weer een bril. Is dat niet toch? Dus op een gegeven moment, ze zouden in Suriname bijvoorbeeld een goede lasopleiding, degene die bijvoorbeeld dat willen, zou een goede lasopleiding moeten volgen. Is dat niet? De standaard zou mij eisen. Want meestal, de standaard die op mensen las PP, mensen las DC en meestal de standaard naar fotowerk. Dus foto nog mag de innamang, is dat toch? Dus alle die soort standaard, dat standaard naar de standaard, me bij doe ook toe, me bij ook een piste naar Verol, maar IJsselmonde ook toe, me ook een RDM, dat ben een heiplaat, is dat niet? Dus. Maar je kan een beetje les. Want waarom maar ik hoor en dan kennis zijn, is van jaar ik ga gaan naar, hè? Ja, dat weet ik nog niet, maar oké, ik berekend dat op een gegeven moment ik kan volgen opleiding voor leraar, voor lassen en zo, maar later berekend dat ik nog een lasmeeting in Sandati. Oké. Dus dan wil ik man gewoon voor zade, l'examen de. Want je zei het, je wil reizen, want dat vooral via Dominicaanse Republiek, je kan ook weer als een naam. Ja, natuurlijk. We gaan een keertje naar Suriname, wanneer weet ik nog niet precies, maar natuurlijk moet je wel eens gaan Sernang. Maar misschien voor het Sernang, nou, ik denk het niet. Okay. Ik denk het niet, want ik vind dat ik mijn visie moet uitbreiden, is dat toch? Er zijn meer landen dan Suriname. Suriname is mijn vaderland, dat klopt, ik geboren daarbij, ik ben daarbij mooi lang, is dat maar ja, ik weet het niet. Ik zie mezelf niet echt terug naar Suriname om daar te wonen. Ja, okay. Nee. Duidelijk het daar. Maar wat zou de grootste reden zijn dat je zegt nee? Bijvoorbeeld is het ontwikkeling, bijvoorbeeld ziekenhuizen, doktoren, sanasani. Als je mij zou vragen, moet ik jongen, want ik kijk er naar uit. Ik wil pendelen, vooral grotendeels in Suriname wonen. Dus ik wil liefdrappen en bouw op wat ik ben mijn kennis daar. Dat wil ik in Suriname sowieso doen. En af en toe met Holland, Gokoiri of elders. Dus ik 8 maanden daar, de rest Nee, maar kijk, ik ben ook niet ja, in Suriname, ik weet het niet. Maar ik denk dat mijn toekomst daar is, dat denk ik niet. Dat denk ik niet. En in Holland ook niet. Oké. Dus je gaat reizen? In Suriname niet en in Holland niet. Of je moest dit voor die tijd, want isabi alibi, inasabi, tide de tamarijn. Dat doen sabi. Dus dat moet sabi, maar in ieder geval mijn punt is dat mijn toekomst zit niet in Suriname en ook niet in Nederland. Dominicaanse Republiek. Ja, zo min of meer.
Oké, maar we praten ook over de actualiteit, over de afgelopen dagen. Je bent je volgt, maar je bent met Sasana. Ja, de man dat ja nou Holland man, daar man op rijbewijs. Hij had geen geldig rijbewijs, de man dat je. Daar man, volgens mij oké, de man, mi ben jasan, volgens mij cultuur juro, de man, je bent zijn kon je me dan mee lukken op cultuur juro, op een keer ben ik qua reportage dan vanuit Sernang. Juist. Ja, wat moet ik ervan zeggen? Isabi, de mij roekeloos dat ja, laatst me wel lezen is de one boy ook toe 17 jaar aan mij ook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.